kijk, je ziet de wandelende dreksteut. Ja, wat dacht ze? Ja, Het is prettig met het weer. maar we kennen elkaar niet. Nee, ik ken dich van de televisie. Ja. Oh, dat zou je kunnen. Nee, maar wij hebben niet samen geknikkerd vroeger. Niet met Thees. Nee, Matthijs. Nee, we haaien van die jongeren. Oké. Hé, maar we reden net door het dorp al de ganse tijd en we zagen overal bij mensen grijboeten staan. Ja. En dat is dan denk ik voor deze markt. Rommelmarkt, ja. Onze rommelmarkt. Jaarlijks soms een rommelmarkt van de chatterie. Kijk, Al 50 jaar. zet geen bij de schatterie. Zie je ook? Echt hoor. Ja, Ja. die moet ervoor zorgen van drang en space, hè. Wij maken tanser en bestuurslid. Kijk. Is dat leuk, marketenster zien? Jazeker. Ja? Ja. Moest ze dan ook een beetje het verzorgende in zich hebben? Nou ja, iedereen zorgt. Maar verzorgen voor iedereen, ja, dat is wel fijn, joh. Oké. Ja. Dan zoeken we net die jongens met de kern langskomen. Ja, wat dacht ze? Ja, ik dacht... Ene rommel. Nou ja, ik dacht, of het is grof vuil wat ze ophalen, of die gewoon ergens naartoe, dan rieven we er maar achteraan. Ja, nou, dan komt ze hier uit op het schone marktplein. En het is ook nog even min of meer druur. Ja, Maar we zijn erop geklet, ja. Ja, schitterend jurkje. Nou, we zijn mooi, er ja. gisteren aan de gang. Waar ga je ze naartoe? Ik ga nu naar de speelgoedafdeling. Mogen we even mee? Jazeker. Ja? Ja. Maar dan ben je dus ook bestuurslid. Ja. Wat helpt dat in die geval? In mijn geval, ja, we hebben maandelijks een bestuursvergadering. En dan komen iedere maand de zaken op tafel die wat we bespreken moeten. En wat is mijn functie erin? Ik heb de jeugd een puurske onder me gehad, het jeugdschiet een puurske onder me gehad. Ik zorg dat iedereen een keertje krijgt die wat krank zijn. In het ganse dorp of binnen de Nee, vereniging? binnen de vereniging. Nee. Hoeveel leden heb je? Oh, wieveel hebben we daar? Goedemiddag. We hebben de honger in ieder geval. Precies weten niet. Dus het is een gezonde schatterie. Het is een hele gezonde chatterie. Wie heeft Ja. de schatterie uit Wessem? Chatterie Sint-Joris. Sint-Joris. Ja. Kinderen ze ook een beetje scheten in Wessem? Dat denk ik. Ja? Dat denk ik. Ja. Hoi. In 2002 hebben we het OLAS gewonnen. En in 2005 georganiseerd. En dat was, als ik het goed herinner, de derde of de vierde keer dat we het OLAS gewonnen hebben. Nee, het zijn super shutters. Echt niet. Kinderen niks van. Nee, eerder in zijn kracht, hè? Ieder heeft zijn eigen kwaliteiten. Wat wenst ik nog van Dick hier? Dat we Sint-Joris gewonnen de hebben. won. Het was een euforisch gevoel. Echt. Je zit sowieso al met zenuwen onder de boom te koekeloeren of dat bulken afgeeft, ja of nee. En wie, ja, de laatste is blijven staan. Ja, dat was een euforie. Het was gewoon prachtig om te zien. Ja. Ja. En te beleven. En wie was, want het is ook altijd een belevenis, wie was het, de thuiskomst in het dorp? Ah, dat was prachtig. Wordt het heet trouwens? Ja, we werden met de bus kwamen we terug. En de brandweer had al de hele weg vol met schoen gespoord. Toneelvereniging zongen als mini-chatterieke al klaar. Het was versierd, het was gewoon prachtig. Ik kreeg nog kippenvel als ik van denk. Nee, het was echt mooi. Het was chic. Kieken. En dat is dan 20 jaar geleden. Ja, Sabine gaat spieken. Dat is 20 jaar geleden. Ja. Wat kent ze soms lang teren op mooie herinneringen? Ja, maar dat waren echt mooie herinneringen. Ja. Hoe Daar ben ik laat- ook trots op. En terecht. Ben je echt diehard Wessemse? Ik ben een geboren en getogen Westerse. Oké. Ja. Woont ze ook in het historische... Ja, eindstruitje weer. Hier om leer gewoon. Ja. Een van de, vind ik, mooiste dorpskernen van de ganse provincie. Oh, dat is mooi om te horen. Ja, maar het is ook echt zo leuk met allemaal die smal streutjes. Een beetje alsof ze terug hier zijn in een tijd. En dat is Ja, maar hier zijn ook nog echt ooit compliment. in het dorp. En we staan op een prachtig merkplein. Ja, dat is nu nog niet veel meer van te zien, maar ja, super. Op zondag is het dan te doen, de rommelmarkt. Ja. Ik hoorde net dat er ook bij opbod
Ja. wordt verkocht. Morgen om 11:15 gebeurt het, of 11:30 gebeurt het. 11 uur ga je open. En de opbod om 11:12. En dan ook wat de streek van L1 zit op, dat is voor opbod, hè? Ja, Oh ja, dat is Ja, ja. opbod. Wieso moet je een bod doen? Ja, tientje 50. Ja, voor de chotterie, hè? Tientje 50. Wij betaalt meer dan een tientje 50. Oh, nou, 74. Oh, nou, bier het er niet weer. Bier het er niet weer. Ik denk niet dat we hem door voor weg doen. Niet? Nee. Ja, dat is dat zo. Sloopt er nog een nachtje uit. Ja. Zou je het zeggen? Ja, de verkoop is morgen pas, hè? Wat bleef? De verkoop is morgen pas. Ja, ja. Maar het zou je eventueel onderhands kennen, hè? No. Dat is wel... Alles is te regelen. Ja. Alles is te regelen. Normaal niet, maar hier wel. Zien er ook hier schutters van Sint-Joris? Jazeker. een mooie Limburger gewonnen. Kijk, daar hadden we het net. Het zijn allemaal leden wat hier op het terrein zijn, behalve jij. Ja. Normaal stomen we dat niet toe. Maar ja, goed zunderingen bevestigen erin. Aspirant. Dat Aspirant zou lid. dat kennen. Dat zou dat kennen. Ja, die hebben we ook. Dus je hebt geen ledenstop of zo? Nee. Nee. Ik huurde net meer dan 100 leden. Ja. Dus dat, moet ik ze dan zeggen dat ze een gezonde vereniging is nog in deze tijd? Wij zijn een heel gezonde vereniging. Met name omdat we heel veel jeugd hebben. We gaan nu in Born op een Ooilenburger 74 man in uniform. In uniform. Wow. Ja, dus ja, we mogen heel erg blij zijn met de gemeenschap Wessem. Daar zijn we ook heel veel mee bezig. Klaroenkorps, exercitiegroep, alles. Dat de mensen in Wessem zijn ons ook heel erg veel. Pak dit, wat we nu doen, die straf ik de hekken neergezet en morgenmiddag om 4:30. Oh. Zie je niks meer terug, behalve dat. Dat duurt zo bij, hè? Maar dat is wel de winst. Nee. Ja, dat is de winst. Nu hoor je niks meer over. Nou is het servies niet meer... Nee, dat zijn maar een paar cupjes. Of wordt dit gewoon voor, Ja, dat was gewoon een achterpak. voor de koffie dadelijk? Nee. Hé, maar, leuk, maar hè, dat is het niet heel belangrijk dat ze als vereniging ook zichtbaar blijft in de dorp? Ja, maar dat is het net. Dat ze bij mensen op de radar blijft? Ja, maar dat is het net. We hebben het shutterslokaal. We hebben dus een eigen lokaal aan het G-terrein, Boetewessen, aan de boetekant. Maar ons eigenlijke shutterslokaal is hier Café de Hoek, midden in het dorp. Ze zien ons erheen komen in uniform, ze zien ons weggaan. De bus vertrekt uit, we hebben alle vergaderingen. Allemaal die dingen. Zichtbaar zijn. Heb ik ook het gevoel dat het dorp de schutterij druig eigenlijk koelstort? 200%. Ja? 200%. Maar er moet wel zelf aan de weg staan. Ja. Dat is wel heel erg belangrijk. Nou ja, en dat doet je vooral ook op deze manier. Ja. Voer het oud papier op, de schommelmerk, dorpsscheten, we hebben Sebastianus. Sebastianus, ik weet niet of we helemaal uniek in zijn, maar het is, sorry dames, maar alleen voor mannen. En de eten in het shutterslokaal in 250 man. Maar is dat een gilde of zo? Nee. Wat is dan Sebastianus? Sebastianus is de patroonheilige van alle shutterieën. Ja, is een Wij zijn dus Sint-Joris. martelaar, hè? Ja, zeker. Met pijlen doorboord, doorschoot. Ja, Zei ze Sint-Joris was ook een goeie, hè? Ja, dit deed iets met draken toch? Ja, Of niet? dat is met de draken, Ja. met Sint Maarten. En dus de Sebastianus, ik herken dat namelijk, van Noet Aarsen, daar hebben ze ook een Sebastianus. Ja. Daar had het gilde ook zo, het Bastianus-gilde. En die hebben ook in een dag, 2 dagen, sommigen gewoon 3 dagen per jaar hebben die een gildedag. Ja. Maar hier, wat doen ze dan hier? Hier is het een eetavond. Ja? En dat menu dat is al sinds 1894 hetzelfde. Oh. Ja, iedere keer wordt wel natuurlijk opnieuw gekookt. Dus er zou geen hamburger op stonden? Nee, dat zijn erpelen Ja? met kortelet met de bruin saus. Dat maakt het helemaal. Zuidvruchten. En wat zijn zuidvruchten? Dat zijn uitjes en komkommertjes, wat vroeger in het zuiden van Western zelf verboed werden. En daarom zijn er nog altijd zuidvruchten. En daarna komt de tweede gang. En dat is zwart brood met een flink stuk broodworst met mosterd. Oké. En de mensen die kunnen er 74 tegelijk eten. En diegenen wat gegeten hebben
ook de burgemeester, BMW, Move. En dan gewoon, want er moet de volgende lichting komen. En zo eten er een 250 man. Wow. Ja. En waar vindt dat plaats? In de Westrum in Café de Hoek. Ook in de Hoek? Ja. In het schutterslokaal? Ja. Maar zien dan ook de revenuen van dat evenement ook weer voor de schutterie? Wij verkopen een kaart, dat zijn eigenlijk begunstigers. Die verkopen voor €12,50, daar kunnen ze voor eten. En ja, de drank opbrengt dus voor de kastelein. Nou, wie het zich huurt, de kastelein dat zit het heel jaar voor ons klaar. En dan moeten we morgen af en toe gaan teruggeven. En dat zijn de vergaderingen, dat is zo'n Bastianus. Als de bus terugkomt van het shuttle, want wij gaan nog altijd met een bus. Als die terugkomt, nou, dan gaan de leden nog even naar binnen neer, nog een glas bier drinken, op de gooie afloop. En zo moet dat. En als ze dat allemaal doen, dan wordt ze ook gedragen in de gemeenschap.